emotionele taferelen hier. Sjaarloze kerk, singel, steegje, kaatsbaan richting de Grondheerendijk. Allemaal gevraagd om iets rozes mee te nemen voor Rieneke Minderman Grobbe. De markante, altijd in roze broek pakken, of in ieder geval een roze gekleed, de roze dichteres hier van Sjaarloos, die er eerbetoon krijgt middels een eigen steegnaambordje en binnenkort ook een gedichtenbundel, omdat dat haar grootste, allerlaatste wens is, want ze ligt op het ogenblik een oneerlijke strijd tegen ongeneeslijke ziekte te leveren in de hospice Sjaarloos. Een eigen dichtbundel. Nou, dan heb ik alles wat mijn hartje begeert en begeerde bereikt. En daar wordt in ieder geval op zorgvuldige wijze een wens bij in vervulling gebracht. Een verrassing voor bereid door de massaal toegestroomde groengemeente, zoals gezegd. Tina, schat, een beetje opzij. En weer hier. Oké, daar komt ie, jongens. 1, 2, 3. Hoi, hoi. Ik ben nou heel beleefd. Het meisje van de Bomstraat. Het meisje van de Bomstraat. Ben ik mijn leven lang. Ik ben al heel mijn leven. Het meisje van de Bomstraat. Het meisje van de Bomstraat. Ben ik mijn leven lang. Het meisje van de Bomstraat. Het meisje van de Bomstraat. Het meisje van de Bomstraat. Ben ik mijn leven lang. Ik ben al heel mijn leven. Het meisje van de Bomstraat. Het meisje van de Bomstraat. Ben ik mijn leven lang. De mensen belangstelling. Geweldig, hè? Leuk, hartstikke mooi, joh. Fantastisch. Hoi! Nu vindt de onthulling plaats waarschijnlijk. Even kijken of boven kan komen. En dan zoek ik assistentie. Absoluut. Van twee sterke mannen. Zo. Klep. Dank je, Ron. Sorry. Dank je voor het mee. Gaat het vertrappen? Ja. Nee. Geweldig. Leuk, joh. Ik weet niet waar je hi, Kerklaan. Hallo. Hoi, hoi. Zie je wat bedoelt het raam erdoor? Even kijken. Hier staan? Ik zie hier links zie ik het touwtje hangen. Ik heb... Touwtje. Even tussendoor, mag nee. Jongens, allemaal. 1, 2, 3! Grobbe trouw, oké, geweldig. Nou zeg, dichter en Sjaarloos, het is niet te geloven. Grobbe trap, nou dat wil ik altijd al zo graag. Dat zeg maar onze naam hier op Sjaarloos verhevigd werd. Want ten aangedachtenis van mijn vader en zijn vader weer. Dus wij hebben in de Wolvenstraat gewoond, Wenzuwelstraat gewoond, Pompstraat gewoond. En er zelf ook nog op de bocht, dus ik heb hier mijn sporen wel liggen. Ik ben al heel mijn leven het meisje van de Bomstraat. Het meisje van de Bomstraat, waar ik mijn leven lang. Ik ben al heel mijn leven het meisje van de Bomstraat. Het meisje van de Bomstraat, waar ik